Deze varende legende had al heel wat passagiers vervierd. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet jouwt hielkje haar oordeel. Dit is een zeesleper. Die is gebouwd vlak na de oorlog. Het is eigenlijk de enigste boot op de wereld die deze indeling had. Ten eerste sleeboot, bergingsboot. Ja. Ten tweede voor de passagiers. Nou, het ziet er fraai uit, hè? Ja, nog altijd. Ja. Het is wel een beetje verloren. Hè? Wat hier staat, dat is allemaal nog ouderwets. Hier leidt het kompas in dat we hier nog vroeger de oors net als dit ding, het kompas en de telegraaf. Hoeveel mensen kon je op één dag dan op een Ja, biervaart, nou, dat weer om de 600. Nou, dat weer mooi Ja, schouder dat- aan schouder, ja. Dit weer eigenlijk het belangrijkste plakje van het hele schip. Oké, Want hier komen de berichten binnen ja. van schepen die het hulp nodig hebben. Ingeloed van morsen en praten. Maar steen jou hier ook nog ergens bij? Dat liet ze mansje. Nou, je bent vol verloren. Nou, een beetje onderwoorden. En jou deze boot vol gaan met 400 mensen. En er is een schip in Noord. Hoe dien je dat Ja, dan? dat heb ik wel beleefd. Zou maar op een Dan zandbaan gaan we zijn. als de donder of naar Haas of naar Terschelling. Ja. En dan jompten we de mensen van boord af. En dan moesten we weer even neerjochten voor een sleepboot en dan gingen we erop af. Ja, het zal lang dienen. Ik Ja. had 42 hier en dan... Dat een heel mensenleven, hè? ja, dat is een heel eind. En Ja. dan komt in een sleep komt het nog wel Ja. even weer om. Nou, je gaat goed werk vruchten, ja? Ja, dat weet ik net. Dat moet nog wel maar zeggen. Daarom zeg ik het zijn jou. Daarom praat ik net Ja. over. Ik wil je bedanken voor deze dag. Dankjewel. Ja, bedankt.